Overal camera's en drones in de Zeeuwse havens. Alles uit de kast om drugsmokkel tegen te gaan. En verder in deze Zeeland nu. Kiezers over wisselende opkomst. En wolf duikt op in de zak. Goedenavond. Nog dit jaar voert de douane cameratoezicht in op elke vierkante meter van het haventerrein in Vlissingen. En ook zullen drones worden ingezet. De maatregelen moeten de veiligheid van de haven verbeteren. En dat is hard nodig. Want criminelen hadden te vaak vrij spel, bleek uit onderzoek van TNO. Speurhonden, een mobiele scan, een duikteam dat onder schepen kan kijken. De douane heeft allerlei middelen om drugs op te sporen in de haven van Vlissingen. Maar er is meer nodig. We zijn zelf bezig als douane om stappen te zetten richting een volledig cameratoezicht in dit gebied. Zoveel cameraposities dat eigenlijk elke vierkante meter in de gaten kan gehouden worden, 24/7. Dat hopen we dit jaar te gaan inzetten. Dat zijn de dingen die je aan de preventiekant moet doen. Als je constateert dat er iets mis is, wij gaan dit jaar drones implementeren hier. Dat is met name ook bedoeld om bij insluiping, voordat je acteert, te kunnen beoordelen of de situatie op zijn haventerrein veilig genoeg is. Maar de douane heeft ook afgelopen tijd niet stilgezeten. Naar aanleiding van het TNO-rapport over de gebrekkige veiligheid van de haven zijn de eerste verbeteringen al doorgevoerd. Havenmedewerkers weerbaarder maken, dus informeren over hoe criminelen het aanpakken, waar ze op moeten letten, dat soort zaken. Wij praten met bedrijven in toenemende mate om informatie uit te wisselen, zodat ook bedrijven scherper kunnen reageren op dingen die opvallen. We hebben het over de veiligheid van dat havengebied, toegangsbeveiliging met name, waar we nu stappen in zetten. Kortom, het is een veelheid van zorgen dat die haven beveiligd wordt, dat wij beter ons werk kunnen doen, maar dat we ook het bedrijfsleven en de havenmedewerkers beter in de positie komen om ons te helpen. Vlissingen is een risicohaven door al het fruit uit Zuid-Amerika dat hier wordt aangevoerd. Opvallend is dat in 2021 slechts 250 kilo drugs werd gevonden, terwijl dat in de jaren ervoor fors meer was. Er zijn twee factoren in het spel. Wij hebben de afgelopen jaren zijn we in staat geweest om steeds meer te controleren en ook steeds beter te controleren. En daarmee denk ik dat wij het ook moeilijker maken om deze haven daarvoor te gebruiken. Dat is één kant. Maar we moeten ook niet vergeten dat de politie eind 2020, begin 2021 best wel veel havenmedewerkers heeft aangehouden die van corruptie werden verdacht. Dat opgeteld maakt dat de haven Vlissingen even niet populair is bij criminelen. Dat vermoeden wij. In Zeeland zijn meerdere corrupte havenmedewerkers opgepakt. Maar nog nooit corrupte douanemedewerkers. Om dat zo te houden zijn allerlei maatregelen genomen. Medewerkers gaan nooit alleen op pad. Dingen worden altijd met minimaal 2 medewerkers uitgevoerd. Niemand kan alleen of met z'n tweeën beslissen of we wel of iets niet controleren. Of dat het akkoord is wat we gecontroleerd hebben. Medewerkers weten pas als ze op dienst komen 's ochtends welke klussen te doen krijgen. En dat maakt hun, als ik het heel plat mag zeggen, hun verkoopwaarde voor criminelen veel lager. De douanedirecteur vindt het lastig te zeggen of hij nou hoopt dat er komende tijd geen drugs of juist grote hoeveelheden gevonden worden in de Vlissingse haven. Dat is een hele lastige vraag van een douanemedewerker. Want aan de ene kant wil je dat die haven schoon is, dat er niks naars gebeurt. Dus liefst heb ik het niet. Maar ja, we zijn ook douaniers die een jachtinstinct hebben. Dus je hoopt altijd ook wel weer wat aan te treffen. We jagen wel. Dus het geeft altijd wat een dubbel gevoel. En de overheid maakte deze week bekend dat de havens in Zeeland en West-Brabant 2,5 miljoen euro krijgen in de strijd tegen internationale drugsmokkel. Bij een aanrijding bij Zoutelande is een 15-jarig meisje uit Westkapelle vanochtend zwaar gewond geraakt. Door nog onbekende oorzaak werd ze op haar fiets geschept door een automobilist. Het meisje is met een traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht. De gemeente Veren blijkt tot de top 5 van Nederland te horen als het gaat over de opkomst bij de gemeenteraadsverkiezingen deze week. Ruim 71% ging stemmen in Veren, een topscore in vergelijking met andere gemeentes. Reden het omstreden dure parkeerbeleid in de gemeente. Wij wonen dan ook in een straat en dan moet je 50 euro betalen om een dag te staan. Klopt toch niks van? Door het parkeren zijn de mensen gaan beseffen dat dat echt mensen zijn die daarover gaan. En nu kwam het aan de rij portemonnee en dan gaan ze stemmen. In Vlissingen stemden de minste mensen. In die gemeente kwam slechts 44,4% opdagen. Ik zou niet weten op wie ik moest stemmen.
Het heeft mij eigenlijk nooit getrokken en ik heb er eigenlijk weinig achtergrondinformatie over gehad. Ik denk dat we het vertrouwen kwijt zijn. De rechtbank van Middelburg heeft 2 Oekraïners vrijgelaten, zodat ze in hun thuisland kunnen gaan vechten tegen de Russen. De mannen stonden terecht voor het helpen smokkelen van Albanese naar Engeland, waar ze 12 jaar voor kunnen krijgen. Hun verzoek om vrijlating uit voorarrest, om in de Oekraïne dus te kunnen gaan vechten, werd ingewilligd door de Middelburgse rechtbank, omdat het om bijzondere en zwaarwichtige belangen zou gaan. Mochten de mannen nou veroordeeld worden voor mensensmokkel, dan moeten ze zich weer melden. Het is vandaag Wereldhergebruikdag. En dan denk je in Zeeland meteen aan de boomgaard in Seroskerke. In deze duurzame wijk en aanbouw wordt door de aanstaande bewoners gewerkt aan het gemeenschappelijke gebouw dat voornamelijk uit gerecyclede materialen bestaat. Dit zijn dus dakspanten van een oud tankstation. Daar maken wij de spanten van voor ons gemeenschappelijk gebouw. De vloer is straks van oude meerpalen gelegen op 1200 gebruikte grindtegels. En dat scheelt het storten van nieuw beton. Het vinden en gebruiken van deze materialen is een hoop werk, maar beter voor het milieu. Ja, als het klaar is, zijn we er best wel trots op, denk ik. Voetballer Jan-Paul van Hekken uit Arnhemuiden, hier op archiefbeeld, is definitief opgenomen in de selectie van Jong Oranje. De 21-jarige verdediger speelt momenteel bij Blackburn Rovers op het op 1 na hoogste niveau in Engeland, waar hij een vaste basisplaats heeft. En de eerste wedstrijd van Jong Oranje met Van Hekken dus in de selectie is vrijdag 25 maart tegen Bulgarije. Voor Fred van Es uit Domburg is het lopen van een gewone marathon van 42 kilometer niet genoeg. De 54-jarige atleet doet zondag mee aan de eerste ultraloop over Walcheren, over 60 kilometer. Bij die Dolomiti Extreme Trail dan was ik 14 uur onderweg. En dan midden in de nacht, door de sneeuw, met temperaturen van 2 graden tot 30 graden. Dus het is een avontuur. Fred van Es is geboren in Limburg, maar woont al zo'n 30 jaar in Domburg. En zijn grootste hobby is het lopen van ultramarathons. In 2017 heb ik mijn eerste echte ultramarathon gelopen in Oostenrijk, de Trauzeenbergmarathon. Die is 70 kilometer lang en iets van 4500 hoogtemeters. En een van mijn passies is bergen, bergbeklimmen, avontuur in de bergen. Dus ja, die 2 combinaties is super. Daarna kreeg hij de smaak te pakken en volgde er meer. Van Es wil tijdens ultramarathons zijn grenzen verleggen. Het is een mentaal iets. Het is eigenlijk niet echt hardlopen. Op een gegeven moment is het gewoon meer mentaal dan hardlopen. Jij ziet het ook niet als wedstrijd? Nee, het is geen wedstrijd. Nee, het maakt ook niet uit hoe laat je aankomt. Mooi bij een ultraloop is bij de start. Kijk, bij een marathon staat iedereen zo te verdringen, ik moet voor. Maar bij een ultramarathon staat iedereen van en dan is het van oké, ga maar. Oh ja, we kunnen gaan. Dan ga je op je gemakje weg. Dus het is veel relaxter. En het is meer een uitdaging om aan te komen en om te genieten onderweg. En ja, reken maar dat je jezelf tegenkomt. Dat is natuurlijk heel zwaar. Want hoe zwaarder, hoe mooier is het motto van Van Es. Na 14 uur ben je moe, je bent blij dat je zit. En na een paar uur ben je weer hersteld. Maar 14 uur hardlopen, is dat gezond? Ja. Dus het zijn veel mensen denken van niet, maar het is niet alleen maar hardlopen. Hè? Want gemiddeld loop je 5 kilometer per uur of zo. En ik denk dat het gezonder is dan een hele snelle marathon. Komende zondag wordt de 60 van Walcheren gehouden. Een ultraloop met start en finish in Vrouwenpolder. En deze route krijgen de deelnemers voor hun kiezen. De meesten lopen de ultraloop in estafettevorm. En zo'n 20 deelnemers lopen de hele afstand solo. Van Es weet wel waar de zwaarste kilometers liggen. Het venijn zit hem in alle duinen tussen Vlissingen en Westkapelle. Ik weet niet of je daar wel eens overheen gelopen bent, maar zo ongeveer aantreffen rond de 35, 40 kilometer. En dan moet je al die toppen daar overheen. Dus dat is best pittig. Het blijft een hele uitdaging om toch aan te komen. Een heerlijk zonnige dag vandaag in Zeeland. De temperaturen liepen op tot wel 15 graden. En ook morgen wordt het zonnig, maar daarna valt er toch weer wat regen. En dan nog even dit. In de zak van Zuid-Beveland is een wolf gesignaleerd. Het dier is gisteravond gefilmd op de Slabbekoornse dijk bij Kwadendamme. Bij Natuurmonumenten zijn meerdere meldingen binnengekomen van mensen die de wolf hebben gezien. Waar het dier vandaan komt is nog niet bekend. Het zou zomaar kunnen dat hij helemaal uit de Italiaanse Alpen of de Zwitserse Alpen komt aanlopen.
Ja, wolven kunnen makkelijk 800 tot 1000 kilometer afleggen. Nou, op een nacht kunnen ze maximaal 70 kilometer afleggen. Dus hij zal er dan wel een aantal weken over gedaan hebben. Maar die wolven die zwerven eigenlijk richting heel West-Europa momenteel. De wolf is vandaag nog niet gezien en boeren hoeven zich volgens Begijn niet echt zorgen te maken. Er kunnen inderdaad incidenteel een aantal schapen te pakken worden genomen. Maar over het algemeen gaat het echt om een wolf die op zoek is naar een nieuw leefgebied. Nou, Zeeland heeft weinig geschikte leefgebied tot geen geschikte leefgebied eigenlijk, moet ik zeggen. Dus het vermoeden bestaat ook dat hij binnen enkele dagen wel weer terug is richting Brabant. Misschien richting Veluwe, Ardennen. En met de wolf besluiten we deze Zeeland nu. Zometeen onder meer trots op Zeeland. Ik ben er morgen weer bij u terug met het nieuws en dan ook met het weekoverzicht. Heel graag tot dan en alvast een fijn weekend.